Het is een nieuwe manier om naar kerst toe te leven. Je kunt natuurlijk altijd de tuincentra bezoeken, maar wij dachten van dit is nog eens een mooie laagdrempelige manier met verhalen voor kinderen, met plaatjes, waardoor je op die manier naar kerst toe kunt. Nou, we hopen dat mensen nou eens weer anders kijken dan alleen maar naar de kerstman. Dat ze ook een beetje georiënteerd raken op het verhaal van de Bijbel, op het kerstverhaal. Niet dat ze gelijk bekeerd hoeven te worden, maar wel dat ze ontdekken van er is meer met kerst dan alleen maar de cadeautjes en de kerstboom. Er is gewoon een christelijk verhaal achter over de geboorte en dat willen we onder de aandacht brengen. We hebben zelf de verhalen geschreven en we hebben kunstenaars van de gemeentes, doopsgezinde gemeentes aangezocht. En die hebben allemaal vrijwillig al die kunstenaars of die tekeningen gemaakt. Er zit een fotograaf bij, eentje die een beetje striptekeningen maakt. Eentje die traditioneel bij het verhaal van de wijze, een beetje traditionele tekeningen. Heel mooi ingekleurd. 4 hele verschillende dingen en er zit geen enkele copyright op deze manier, want we hebben het zelf bedacht.